Beste ondernemer en filiaalmanager, de komende weken zullen winkeldieven met de missie de Amsterdamse Poort bezoeken. Deze winkeldieven zijn secret scanners die met een verborgen camera uw winkel komen bezoeken en een aantal producten van u lenen. Deze mail kreeg Jan de Lange, eigenaar van deze fotozaak aan het Bijlmerplein, gisteren binnen. Hij is er niet blij mee. Ik denk niet dat we daar wijzer voor worden. Als iemand hier 's middags komt en ik heb net een lijstje meegenomen zonder te betalen, ja, daar voegt helemaal niks toe. Daar kan ik niks mee. Plus als ik het toevallig wel zie, ja, dan moet hij heel snel zeggen dat hij van de gemeente is. Veel ondernemers die AT5 vandaag sprak zeggen buiten de camera om dat ze geschrokken zijn van de mail. Ze vrezen dat de nepwinkeldief iets overkomt. Stel ik heb een slechte dag en ik zie iemand met mijn goederen weglopen. Je weet niet hoe je gaat reageren. Het kan altijd fout aflopen. Het personeel van deze winkel voor haar artikelen is een van de weinigen die wel iets in de proef ziet. Op zich vind ik het wel goed, want zeg maar, zo leer je om met dieven om te gaan als het zeg maar, een echt geval is. Net als zeg maar, wanneer je op school zit, hebben ze ook van die oefeningen. Het stadsdeel zegt dat de meeste ondernemers wel positief zijn over het plan. Wie dat niet is, kan een mail sturen om zich af te melden. Tom de Lange heeft dat nog niet gedaan. Ik heb het doorgestuurd naar de collega's, zodat iedereen ook weet dat het gaat gebeuren of dat het kan gebeuren. En voor de rest ben ik eigenlijk te drukker met ondernemen dan met dat soort geneuzel. Dus ik heb er niet zoveel mee.